hebben is ik nog poep. Taaie, hier is nog poep en hier is nog poep. Taaie, hier is vet soort poep. Taaie, hier is ik poep. Taaie, nou weer zijn precies stappen, oké? Ik vind dit echt wel heel knap van Taaie. Ja, Taaie, het is vet knap. Ja. Daar is al poep. En Ryan kan hem wel leegie. Ja. Taaie, nou wil ik hem leeg. Dat is ik vet knap. Oeh, Daisy. Zoeken. Denk erom zoeken. Spidey. Nou, kom zoeken. Zoeken vet. Zoeken. Daarin. Goed zo. Ja. Hé. Dat beschermt een kind, hè? Hé. Ja, Spidey. Dat is geen pony. Nee. Hé, Glendy. Lekker zo van die eegjes. Ja, hè? Ja. Is hij weer. Denk erom, ja? Hé, Joeke. Ga eens even fut. Hey, Spidey. Nee. Nee, Glendy. Net van Spidey. Dat is zelf. Nee. Dat is zelf. Nee. Nee. Doei. Doei. Hey. Spidey. Nee, blijf maar liggen. Nou, dat was toch net, hè? Elke keer als ik in de buurt kom, gaat hij weer staan. Hé. Maar is wel gewoon les blijven. Hé, boefke.
Hoi, jij gaat even op een rijntje rijden? Ja. Eerst even vlechten. Dit is Klaske. Daar gaat Rijn op rijden. Oh, wie is dit? Lianne? Hé, dat is Lianne. Hey. En dit is Lina, daar gaat Meerte even op rijden. En dat is Geertje. Daar heeft Meerte correct op rijden. Dit is Jacobien. Is plassen. Oh, sorry. Dit is Sally. En Tekla. Sally heeft naar vlechtjes. Tjerk. Hey. Frida. Hier is Tajerijn. Even uittrekken. Sjors. Hey Sjors. Johnny. Hey. Rising Star. Tjerk. En dat is Rens en Janko. Ja. Lekker eten. En ik denk dat dit dikke Genie is. En dat is Jens van de blondies. En Veerle, hè? Ja, Veerle, hè? Goed zo, Jer. Oda op een rijntje. En Rijn op Klaske. Gaat ik heel goed. Dit is Renske op een rijntje. Ze moet eigenlijk nog een keer zitten, maar ik zie niks. Ze is al heel blij dat ze weer op het hinder zit.